Met een ander voegsel geschikt voor de tegelvloer werk je nog verder af. Gebruik eveneens een voegrubber dat is flexibel en maakt geen krassen. En dan doe je er goed aan om opnieuw de sluier van de tegellijm grondig te reinigen. De truc is om lang genoeg te wachten tot de voegen wat harder zijn geworden, maar ook niet te lang, zodat de overtollige cementsluier niet meer te verwijderen is. Bekijk hiervoor de technische info op de verpakking van het voegsel.